kilometers pijpleiding die ergens op een afschuwelijke manier in het zicht komen. Honderden vrachtwagens die hier dagelijks over het eiland crossen. Hoe lang gaat het nog duren dat gas winnen? Is het een half jaar? Is het 2 jaar, 5 jaar, 10 jaar? Rond 300 belangstellenden komen al op de informatie over gaswinning bij Skilge. 120 mensen passen er net in. Het enige wat ik eigenlijk wil zeggen is gewoon, er moet gewoon niet geboord worden. En wat ze allemaal nog willen onderzoeken, daar moeten ze gewoon mee stoppen. Want iedereen is er gewoon duidelijk op tegen. Meer als sokkergeerkomsten belezen kan de gemeente feitelijk net doen. De minister had het eindoordeel over gaswinning. Tulip Oil denkt 2,4 miljard kub te winnen in een veld in de buurt van Hoorn. Nou al is duidelijk dat het zware materiaal dat nodig is om op land te borgen alleen nog over de Noordzee ongeveerd worden kan. Je zult daar toch natuurlijk in verband met bescherming van transport bepaalde beveiligingsmaatregelen moeten nemen. Nou, ik denk dat een haven aan de noordkant van Terschelling te hoog is gegrepen, maar ja, je moet er wel naar kijken. Als duidelijk is dat de route via de Zuid, om zo te zeggen, gewoon absoluut onmogelijk is door de gebrek aan kwaliteit van de wegen in verband met het zware transport. Er moet nog een soort onderzocht worden, maar Tulip Oil leidt hem er netjes in de half staan nog net bedel. Ik denk dat voor ons de taak nu is om toch nog meer met informatie te komen, en dat bleek wel. Zoveel onbeantwoorde vragen. Ik wil eerst maar eens kijken wat ze allemaal precies willen, hoor. Dit moet hier gewoon niet gebeuren. Dit is rampzalig en hier slapen wij dus ook allemaal niet van. De gemeente van Skilge komt nog deze mannen bij elkaar om te bepalen wat het van de gasborings vindt. De politiek zal hem waarschijnlijk tjen de plannen uitspreken. Als ik zocht naar datgene wat hier ondroegen is, dan ga ik ervan uit dat er nog heel wat wetten door het zee rennen zullen voordat dit proces tot een eindkomen is.